Dit is Gerjan, een van de nijste bewoners van Friesland. Wij vernemen ze naar de Paakse Beppers, dus wij hoe minder lang naar te denken. Gerjan zijn namen had de Frieske top 3 nog net hellen. Daar staan Jurre, Hidde en Jesse. En bij de famkes Sanne, Lieke en Fenna. En ik als het Gerjan zijn namen net in de top 3, zijn oren binder heel wies bij. En het is wel een eer voor de Paakse Beppers. Ja. En vind ik gewoon zelf ook mooi, hè? Ja, ik ben een beetje van het ouderwetse. In het MCL in Ljout binnen het oren hier haast 2000 poppen binnen. En dus je hier een heel soort namen voorbij komen. Sam, Daan, Jaden, Delano, dat juist regelmatig. Ja. En voor de famke, ja, bloedt het toch Sophie, Lieke, Feline. Ja, de kwatternamen. Maar de echte Frieske namen, die herken hem tussen wel. Nou, minder. Ja. Heel af en toe springen ze er nog even nu. Dan denk ik, wat leuk, maar dan is het vaak dat ze het bandje vernomen hebben. En een Paak en Beppe. En ik bij de verloskundige praktijk dochter en zoon in Ljout hing je net een soort Frieske namen op het boord. De populairste is dan toch wel Emma of Fleur. Dat zijn wel bekende namen bij ons in de praktijk. Friese namen zijn toch wel een beetje uitstervend. De populaire Friese namen zoals Liewe, die horen we niet zo heel vaak meer voorbij komen. Maar wij binnen Jesse, Hidde, Jurre, Fenna, Lieke en Sanne nou? Misschien wel bij de drukker in Verwet? En 2 hiddes, we hadden 2 verders. Nou, voor de famkes een hoop Mirjam, Marijke, Maria. Vorig jaar sprong toch echt de namen Sverre en Fenna en Marije er wel echt uit. En voor de rest, ja, het bent toch goed algemeen wel vrij Friese namen ook nog. Ja. Men verneemt misschien nog een beetje. Men had toch echt vaak de kaartjes in het Fries. En ik denk dat dat toch in de stad wel los is.